Ja, welkom mensen van de stream en mensen van YouTube, als het goed is. We gaan weer iets doen wat we echt al lang niet meer hebben gedaan, maar wat wel echt superleuk is. Dat is een Pokémon Crystal Bingo. We hebben, op het eerst moeten we even zeggen dat we hem op 200% hebben gezet, dus we gaan er sneller doorheen. Mm-hmm. Dat is even belangrijk om te weten. Twee keer zo snel inderdaad. En we gaan een bingo doen. Zoals jullie zien in het midden van het scherm hebben wij een bingo kaart. En de bedoeling is dat we eigenlijk twee rijen gaan maken. En dat moeten twee verschillende soorten rijen zijn. Dus we mogen niet twee verticale rijen of twee horizontale rijen of twee diagonale rijen. Het moet in ieder geval twee verschillende rijen zijn. We hebben hem gerandomized. Dus de Pokémon's die we tegenkomen zijn ook random. Dus als we Electabuzz, Jinx of Magmar tegenkomen en we vangen die, dan mogen we die aanklikken. En dan... Als je starter is. Ja, of als die starter is, inderdaad, dat zou super nice zijn. En dan moeten we gaan zorgen dat we eigenlijk alles wat op deze lijst staat allemaal gaan halen. Ja. Of in ieder geval een bingo gaan halen. En die doen we tegen elkaar. Justin is groen en ik ben oranje. Zoals jullie zien hebben we er ook al eentje gehaald. Ik denk dat we ze allemaal misschien even langs moeten gaan. Maar we hebben er al een gehaald. Don't use more than one TM. Dus we mogen maar één keer een TM gebruiken en daarna niet meer. Ja, gewoon allebei. Ja. Je hebt trouwens ook nog variaties op de bingo kaart. Je hebt ook mensen die gewoon de hele kaart vol doen. Ja. Alleen dan duurt een run-through veel fucking langer. Ja. Dan blijf je een beetje hangen bij één of twee challenges. En dan willen we zeg maar gewoon weer een nieuwe ronde met allemaal nieuwe challenges. Dus ja. Ook de twee rijen. Wil je nou alle challenges oplezen of doen we dat gewoon tijdens het spelen van de game? Dat kan, alleen dan moet je snel zijn, snap je? Ja, dan moet je snel zijn. Ik weet het. Maar lees maar voor, lees maar. Oké. We moeten of een Pidgeotto of een Raticate vangen. We moeten 90 Pokémon hebben gezien. Die is niet zo heel moeilijk, want dat gaat eigenlijk vanzelf wel, zeker met random. Eentje hebben we dus al gehaald. Don't use more than one TM. Moeten we wel goed opletten dat we dat dus ook niet doen. Articuno, Zapdos of Moltres vangen. Het tegenkomen zal minder moeilijk zijn dan hem vangen, want het is een legendarische. En het is Pokémon Crystal, dus dat wordt nog best pittig. Yeah. Een Pokémon met een sleep-inducing move, dus iets waar je sleep mee kan aanrichten. Dus die is ook niet zo heel erg moeilijk als je hypnosis hebt of yawn. Yawn bestaat volgens mij nog niet in dit. Niet? Oh, oké. Okay. Nou, dat zou goed kunnen. Hallo Simon trouwens. TM 46 of Thief, één van de twee. Ja. Dan is het goed, omdat het dus gerandomized is. Catch een Pokémon in Tojo Falls. Dat wordt wat lastiger, omdat dat bij de achtste gym is. Daar moeten we best wel veel voor doen. Drie eieren. Ja, je krijgt er al twee, hè. Dus het enige wat je moet doen is één eitje maken, eigenlijk. Ja, maar dan moet je dus twee van dezelfde Pokémon's hebben. Dat klopt. Of je moet even een Ditto vangen. Ja, dat klopt. Of je krijgt nog ergens anders een ei of zo? Je krijgt die Old Egg en die Togepi volgens mij. Volgens mij zijn dat de enige twee. Doen we dat? We moeten ze ook uitbroeden, denk ik, hè? Ja. Oké. De Rising Badge, dat zal wel. Ik weet niet welke dat is, maar dat komt wel goed. Poison Barb is gewoon een item. Kunnen we tegenkomen. 6 badges. 6. Palmio Klooster. Ja. Houndour of Snubbull. Electabuzz, Jinx of Magmar. Yo, Jordi. Kermit of Kadabra. Wow, echt gewoon 4 achter elkaar. Ja, met Pokémon. Dus die is in theorie best wel makkelijk te halen, die rij. Die moet kunnen. Trainer Pokémon. Is dat dan ook gerandomized? Of is het dan de Pokémon die diegene origineel wou, dat je alleen die kunt ruilen? Snap je wat ik bedoel? Ik denk dat je gewoon moet traden. Oké. Release started before level 11. Ah, ik dacht dat Simon dat verzon, maar dat staat terecht. Oef. Ga jij dat doen? Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. En anders, dan kan je die niet meer halen. Dus dat is fucked up. Dat is fucked up. Ja, er ligt wel een beetje... Ja, de middelste diagonale is het beste. Alleen dit is ook wel een redelijk sappige. Ja, want in die lijst... Tweede Pokémon, wauw. De Feed Rival 4, dus de vierde keer dat je Silver tegenkomt. Wanneer is dat? Waar is dat? De eerste keer is in Cherry Grove. Ja, dan de tweede keer bij de tweede gym, bij Buck. Dan de derde keer... volgens mij bij de Team Rocket Hideout. Oké. Dat je daar zo naar beneden gaat en dan dat hij ook komt, zeg maar. Ja, oké. Volgens mij. Slowpoke Tail, Ho-Oh or Lugia. Mystic Water, Defeat Lapras, a Pokémon with 4 non-TM en non-damaging moves, die is wel lastig. Beedrill of Butterfree en Defeat level 40 plus Pokémon. Wat we er ook nog bij vertellen, mochten we een Shiny krijgen, dan mag je er
twee schrappen ja, die je maar wilt, hè? Mag je gewoon kiezen. Ja. Mag je gewoon kiezen. Dus je moet gewoon... daar telt Shiny Gyarados niet bij, trouwens. Nee, Shiny Gyarados zal kunnen. Ik zal... We hebben dit dus wel eens vaker gedaan. En ik heb dus al twee keer uit die Old Egg een Shiny gekregen. Kan je dat nog herinneren? Ja, maar dan weet je dus ook echt gewonnen. Ja, nee, één keer had ik gewonnen. De tweede keer had ik niet eens gewonnen. Maar, nee. Het is gerandomized. Ja. Het is gerandomized. Ja, ik had het Dan heb je er meteen één. Moesten die hebben? Ja. De eerste, het eerste vakje. Oh, nice. En dan ga ik hem dadelijk ook gewoon meteen releasen. Krabby. Easy. Oh, die zegt ik. Xatu. Nee, volgens mij. En nou heb je iets cools. Yeah. Arcanine. Ja, maar ik moet hem toch releasen, dus dat maakt ook niet uit. Geen Pokeballs, hè? Oeh, Electabuzz. Wauw, dat jij zo wilt winnen. Nice. Wat vond je van mijn Shiny Celebi? Ja. Fucking vet, hè? Okay. Maar ik heb er ook wel fucking lang over gedaan. Maar het was echt heel vet. Maar, kun je die wel op Sword and Shield zetten? Of? Ja, hij staat inmiddels al op Sword and Shield. Oeh, Mystic Water. Wauw, dat je zo wilt winnen. Wauw. Dat jij zo wilt winnen. Graag. Oeh, ik weet al welke ik van hier. Dat je zo wilt winnen. Zie je nou ook mijn muis in beeld? Nee, als het goed is niet. Nee. Gewoon. Waterstone, dat is geen Mystic Water. Ik moet tegen Graveling, hè. Wat ga ik daar weer doen? Ik mis al twee keer. Ik mis drie keer. Ja. Oeh, wat? Ja, die staat er ook in. Ik wil wel gemaakt doen. Nee, zoals het hoort. Oh, had ik maar die grappler gekozen, hè? Hoewel het ook echt maar 10 keer per jaar gebruikt wordt. Oké. Okay. Hier is hij weer. Nou, ja, dat lijkt me ook. Kom! Wauw, dat je zo wilt winnen. Wat? Heb ik eigenlijk al Pokeballs gekregen meteen? Ja, hè? Oeh, Togetic. Oeh, deze is oranje. En weet je dat er in die game, want ik had een legit... ik heb een legit Shiny Electabuzz op Crystal. Echt? Maar, door het eitje, ja. Alleen je ziet gewoon bijna geen verschil. Ja, dat is echt oef. Er zit geen cooldown op, Simon. Wauw, waarom heb ik allemaal kut-Pokémons? Wat is dit, jongens? Wow, hoezo ben je nou weer voor Justin? Wauw. Minty! En jij presteert altijd beter als ik niet op jou focus. Dat is waar. Oh, jammer. Oh, ik heb nog helemaal geen Pokéballs gekregen. Huh? Hoe heb je Pokéballs gekregen dan? Je moet nog een keer met die professor. Wauw. Dat is dus... Een rookie mistake. Ja, jij kent die game ook helemaal uit je hoofd. Ik heb dat dus niet, dus dat is echt een nadeel. Wauw. Jij hebt echt zoveel geluk met de Pokémon's die je kan vangen. Dat ik eigenlijk niet vind dat jij mag winnen. Oeh, je Pokéballs zijn op. Wat jammer nou. Jammer. Kom, Simon, geef me de power. Ja. Zo jammer, hè. Zo jammer, hè, dat je zo wil winnen. Nou, we weten hoe deze ronde gaat verlopen. Oké, okay. Nou, dan release ik alvast eventjes. Starter. Doe dat maar. Ja. Jotto. How do bitch? Oh, en ik moet tegen een Blastoise. Ja, hoor. Als het goed is, heeft hij nog geen water gekregen. Hij gaat poepen! Oeh, fucking god. Ja, voor jou wel. Waarom moet ik tegen allemaal water-Pokémon gewoon al drie keer achter elkaar? Ik moet vier aanvallen hebben, zeg maar. Ik denk niet dat we die gaan maken. Ik zou ook niet weten bij wie dan, zeg maar, want Gloom of zo, ja, Gloom of zo, Sleep Powder, Potion Powder. Leer of zo. Oeh,
Het wordt spannend nou. Scopelens, nice. Ik ben afgezet, ik kreeg niet eens een Premier Ball. Had je er wel 10 gekocht? Ja. Ja, dan staan die vast. Mm-hmm. Maar deze bitch heeft een Dragon Air. Ik wil een Dragon Air, Dragon Air. Ben je al in de Bellsprout Tower? Yes. Ben je nou met die Sage aan het vechten, die laatste? De eerste. Voor de allereerste? Ja. Yeah. Oh, damn. Het enige vervelende bij randomizers, normaal krijg je hier een escape rope. Ja, yeah, en dat is nu niet. Ja, kramt. Ja. Yeah. Heb ik liever een Master Ball? Oh, Monterrey! Wil je echt zo winnen, Mina? Yeah. Of laat je die gewoon gaan? Ik zou hem gewoon laten gaan. Is Rage trouwens ook een damage aanval? Ja. Hebben wij die als damage aanval? Dat is een damage aanval. Oh, je kan een escape rope kopen trouwens, zie ik net. Maar dat ga ik niet doen, want ik heb al eigenlijk geen geld. Ja, als je mol heeft zelf, dan moet je keuze ja, maken. Ja, daarom. Hoppig. Oh, ik heb al 2 Kings Rocks. Ik kan die wel geven aan je Pokémon. Oh, voor critical hits? Of nee, voor, dat is reduced. Of flinch of zo? Ja, iets met reduced. Oh. Zeg maar. Ik dacht dat je dan eerder flincht of zo. Nee, ja, misschien dat de tegenstander op jou dan kan flinchen. Zeg maar. Ik moet even niet vergeten dat ik beter terug kan lopen dan mezelf dood kan laten gaan. Omdat het natuurlijk monies kost. En aangezien die best wel cruciaal zijn om het voor het kopen van Pokéballs. Ik heb wel geluk dat ik echt nu een waterpokémon heb tegen deze. Tegen die hoofdzeet, zeg maar. Waterbal! Nee, lul niet! Ja. Wow. Oh, wauw! Dat je zo wilt winnen, echt! Ik zou hem echt even. Ik zou hem releasen. Ik zou hem echt releasen. Ik denk dat ik hier gewoon een keer terugkom met Great Balls, want dit schiet echt niet op. Heb je de hoge motor nog steeds? Nee. Oeh, weet je wie in het water is? Een Charizard. Holy moly. Ja, ik weet niet hoe het moet, maar... Lucky X! See! Nice, nice. Wauw, waarom zit alles bij jou? Dit is uiteindelijk een duivelvlucht. Ja, maar alsnog heb je fucking veel bomen ons. Omdat alles bij jou zit. Level 25, hoe hoog is jouw ace? Wat zeg je? Hoe hoog is jouw beste Pokémon? Level 17. Nou, oh, mijn 25. En jij gebruikt er nou 1 of niet? Ja, omdat er niks zit in mijn Pokéball, dat is echt zo. Ik heb er nou 4 of zo. Oh, dit is trouwens de tweede keer dat we de... dingen verslaan, de rival. Tenminste, die heb jij net verslagen, maar dat ga ik niet tegen. Dit is nummer 2. Ja, ja, ja. Wauw, hier, ik heb hem nu eindelijk. Ja. En nu was hij gewoon full health in de tweede of derde bal. Ik ben benieuwd of je aanval heeft. Nou ja, dat weet ik niet, maar ik heb in ieder geval hypnosis, dus... Ik snap dit nooit, maar ik haat dit altijd zo erg, hè. Met die kut Farfetch'd. Ja, die heb je zat. Heb ik weer geen roem voor een ei, hè? Ik kijk nog wel eens TikTok-filmpjes, ja, die zijn fucking grappig. En je merkt gewoon heel erg dat ze kijken zeg maar, naar wat je interessant vindt. Dus ik kom heel veel van Pokémon bijvoorbeeld tegen of Harry Potter. Oh ja, ik kijk af en toe ook nog lore-video's van Harry Potter of zo. Mm-hmm. Van Harry Potter Volkslore of zo van die. Oeh, nice! Je maakt stappen, Milan. Zo was het hard. Volgens mij level 40 of zo. Een gokje moet doen. Oké, okay, heeft nou een cover. Ik zal leren kennen voor Psybeam. Ja, waar heb ik die?
Alleen toen heeft hij het gewoon op zijn Twitter gekocht. Ja. Lapras! Nice! Wauw, dat bedoel ik nou. Je hebt wel fucking veel geluk deze run. Dat is echt niet te doen. Hé, hey, hoezo zeg je niet dat je die hebt gehaald? Welke? Van die non-TM... Dat zei ik net. Ah. Elke Sam leerde gekoppen. Yeah. En dan ging ik hem daarna Confusion. Oké, okay, en toen gebeurde dat. Oh, toen had je het ook meteen gedaan. Ja. Ah. Ik dacht, je maakt zo van, oh, dit ga ik straks doen. Nee, zeg maar. Want hij leerde dus gekoppen in plaats van die motion. Okay, hij slaapt en hij is in het rood. Gun mij alsjeblieft. Oh, ik heb natuurlijk geen surf, dus ik kan helemaal niet bij dit ding komen. Oh, dat is kut. Ik dacht dat je meteen naar de Gyarados kon. Ik dacht, ga ik even XP share halen, weet je wel. Volgens mij is die niet gerandomized. Dat weet ik eigenlijk niet eens zeker. Ik wil zeggen, ik weet het ook niet zeker. Maar in het begin kreeg je Miracle Seed van Ja. Dat was niet gerandomized. Dat... Items die je vindt zijn randomized, items die je krijgt niet. Behalve de TM's. Ja. Laat me met rust, jonge Kees. Ja. Ja. Gebruikt je daar nou een rare candy voor? Ja. Wow. Ik wil hem ook gehad hebben. Bitch. Vieze vuile bitch. Weet je dat één challenge best wel moeilijk is in deze game, terwijl... Oh, daar heb jij nog best wel problemen mee, denk ik. Met welke? Nou, diegene die jij in die rij nog mist. Welke mist? Defeat een level 40 Pokémon. Dat wordt echt moeilijk. Nah, en nee. Want de Legendary honden zijn 40. Oké. Okay. Die gewoon tegenkomen. Ja. Dan moet je net gelukkig... Of ik vang hem en doe hem in mijn team. Ja. Nou, het gaat er meer om het vinden van een Pokémon van level 40 in deze game. Ja, die heb je wel, alleen dat is best laat in de game. Ja, dat is het probleem, zeg maar. Omdat die level curve zo kut is in deze game. Ja, hem heb ik gehaald. Ja. Hey, een Master Ball! Ik denk dat ik die ga gebruiken voor die Moltres. Ik snap wat je bedoelt. Kom je die nou wel tegen? Nee, was maar zo geweest. Anders had ik hier meteen nu een masterball hebben gegooid. Nee, we gaan niet voor de volle bingo. We gaan voor twee rijen die niet dezelfde richting mogen hebben. Dus of één horizontale en één verticale. Of een verticale en een diagonale. Of een horizontale en een diagonale. Ook vet, maar dat je die pas zo laat gaat zien. Oké, welke zijn? Productions. Aandoen. Nee, kapot. Wel vette shiny. Ja, maar hij ziet wel lelijk uit. Ik weet niet hoe hij er normaal uitziet. Ja. Hier ziet hij er meer uit als een geest of zo. Ja. Hij is wel echt een hele lame shiny. Kijk, want ik denk dat we allebei nog een challenge hebben gehaald. Ja, dat is 90-10. Ja. Ik word zo moe van dit spel, hè. Geef me gewoon eens een nibbel, jongen. Kom, ho, kom. Beetje geluk. Huh? Waar kun je die bitch aanvangen? Never! Ja. Ja, hier. Lang. Met een super rot misschien. Charizard, het is officieel. Jij bent de AX. Alleen maar AX. Goed, het wordt masterball. Ik ben klaar mee. Dat is in die cave bij het beginstadje, zeg maar, daar rechts.
die kunnen dan gewoon al doen. Ja, die zou je al kunnen doen, ja. Oh, maar dat is super goed nieuws voor mij. Bedenk me nu. Ik ga nu Big Gok inzetten. Mijn eitje moet nog dat uitkomen. Dat was wel een meisje. Mijn eitje moet nog uitkomen. Hè? Ja, mijn ook. Dat is waar ik nu op gok. Als ik die ene Pokémon heb, zeg maar. Hé, die is wild. Nee. Als ik die ene Pokémon, als ik die shiny heb, zeg maar, hoef ik alleen nog maar in die Tojo Falls en dan is het klaar. Daarom bouw ik ook die Leopard, zeg maar. Welke Pokémon had bij jou trouwens een Seeker, man? Ik heb er meerdere. Executor en Iglybuff. Sleeper? Ja, Iglybuff is Sing. En Executor heeft iets anders. Dragonair! Wel cool. Je ziet niet shiny? Ja. Dat is van Gary dan. Oh, dat is Gary. Ik wil hem wel net zeggen. Oké, het wordt echt pure gok nu. Het wordt pure gok nu, een pure gok nu. Het wordt een pure gok nu, een pure gok nu. Het is één keer op deze manier gebeurd, hè? Ja, ik weet het. Toen ging het ook zo. Oh, je hebt me gewoon uitgehoord om een, om een zo'n move te krijgen. Oh, eitje, kom uit, jongen, Kees! Wat is de kans op shiny? 1 op 12 of zo, of 1 op 8, of zoiets. Ik heb Jellyfast, dus ik heb Pokémon, hè. Zeker. Oh, ik hoop dat de game me echt gunt. Want dan moet ik nog Tami en Cloyster en Pokémon vangen in die val. Oké, dus je bent er echt bijna. Dus het gaat voor mij echt nu, is het echt een race tegen de klok. Oké. Moment van de waarheid. Oh mijn god. Ja, dit is... Oh, zie! Oké, dit is het. Als de shiny is, heb ik gewonnen. Ik wil nog één ding zeggen. Ja, het is mijn Articuno is een... Mijn Articuno is een legendary dog, want hij verplaatste van area. Alweer een shiny met die ekken. Ik zal ook even kijken of ik een shiny geef. Nice. Oh nee, geen shiny. Alles behalve shiny. Nee, want je bent al geen shiny. Oh, fuck that. Wat is dit? Het is wel moeilijk, man. Ja, dat is 1 op 12, Nando. Moet je nagaan, 1 op 12 en hij heeft een shiny. Ik heb hier nog geen 1 shiny van gehad. Ik had 3. Toen wij dit deden. Kijk, want die de 40 Pokémon, dat kan bijna niet.